is dit groep 11 met de leiding Tim Brammers, Marco Kremers, Richard Geilen en Sien Nissen. Met de kinderen Levi van der Beek, Dennis Koenen, Veerle Dijken, Sanne Goldstein, Verli Gubbels, Lindy Heutenmakers, Robin Elgers, Floor van Oors, Amber in de Leeuw, Lisa Mans, Jesse Meeuwsen, Piet Mertens, Luca Meeuwsen, Lina Meeuwsen, Isabella van den Hout, Joran Palme, Gina Peters, Bart van Poel, Nout Pols, Anne Simons, Roelie Stokbroek en Jari van der Wax. Heel even wachten. Lieve medewoners van planeet Aarde, zijn jullie nog een beetje fit? Een van de medewoners van onze planeet zijn de pinguïns. Dus wij gaan een dansje doen en dat heet de pinguïndans. Ja.
Ik dacht ondanks werk te toch een paar gasten zoeken voor de route. Ik ken nog niet een hele zoeken, dus moet het maar met doen. Ik wil deze groep met het motto stilstaan is van staan, even naar voren gaan, gaan gebeuren. Dit is de achtste groep, groep 11, met de leiding Tim Bremmers, Marco Kremers, Richard Geijlen en Siem Nessen. Geef ze daarvoor een applaus. Ik wil even voor om te blijven staan. Als je goed kijkt, en dat is wel uitzonderlijk, zijn deze allemaal derde en vierde jaars. En ik wil toch wel een bijzonder bewondering tonen voor deze leeftijd, dat ze nog altijd meedoen aan Ajax speelwerk. Dank u wel, lieve. Je moet links het podium verlaten. Nu mag ik even mijn badjas met. Ik ga je deze run heel kort. De volgende groep wat ze klaar voor